Waarschijnlijk van Vlindergroep de Oetspieters. Zoen van hij uit het land van de wortelbeschrappers uit de Bokend en Truus van de Kokenpolder. Wie is die trotse pap van de kiezelsteentjes Maartje, Lieke en Wout. Als we in overweging genomen hebben dat het dinstig is om verordeningen te treffen in het belang van ons onderdanen, gelet op artikel 11 van het vastenavondsreglement, verordenen wij en doen wij te weten. Ten eerste, dat ik als lid van de opdrachtcommissie
dit jaar niet neven de optocht loopt, maar hoog vanuit een splinternieuwe Prinsenwagen erop toe kan zien of alles gladjes verloopt. Ten tweede, dat mijn carnavalsgroep er na woordbug maken en dat ze dit jaar met Aswoensdag ook echt keihijs zien. Ten derde, dat het Scrooge Festival alweer een succes wordt. Bierstig voor mensen in een prachtige ambiance. Dan kunnen ze in Venlo met hun kerstmeer nog wat van dieren. Ten vierde, dat we dit jaar, na heel veel jaar, geen nieuwe slagers hebben, doet toch wel een beetje pijn. Wijn is er niet mee opgegroeid, met die Ersense liedjes. Kom op Ersen, laten we dit stukje cultuur zo maar verdwijnen. Dat de bewoners van de Waag ook uitnodig om te komen grenzen. Dan kan ik die mensen ook een keer komen vragen om te babysitten als ik met carnaval heb geholpen. Ten zesde, dat de Ersen-encyclopedie een mooie noorslagwerk is. Alleen jammer dat de heenkunde het verschil in wet tussen de oude en de jonge geldt. Ten zevende, dat binnenkort weer gemeenteraadsverkiezingen zien. Maar voorlopig voert het geel-blauw, van de bijen-schieters naar boven toe. Boven die rode, groene en oranje kleuren van de politieke partijen. Ten achtste, dat ik al anderen uitnodig naar het nieuwe evenement Zing van Ersen en de Kei te komen. Op een zondagmiddag in december. Carnaval is tenslotte voor jong en oud. Ten negende, dat de Raad van 11 me de komende weken me komen helpen met verbouwing. Anders haal ik mijn deadline mee. En mag ik van mijn vrouw misschien nog gaan op pad met vastenavond. Ten tiende, dat het toeristentreintje meer zonder als met passagiers heeft rondgereden. Laten we hopen dat het fiets-voet-veerpontje het drukker krijgt. Anders ligt dat geld ook wel letterlijk op de bodem van de Maas. Ten elfde, dat ik er samen met dansmarietje Nena en alles om ons heen ervoor zorg dat het hij met vastenavond een knalvier schiet weer waar Ersen trots op kan zien. Al dus gegeven de Ersen vastenavond 2014, Prins Ruud ten Eerste.